Nou ja, wat die brood kost. Zo duur koop ik mijn brood nooit. En ik heb tegenwoordig bonnetjes, maar doet er niet toe. €2,09. Laf, Kees. Die is gek. Ja, hallo lieve vrienden, hele goede middag. Ja, het is alweer laat, het is bijna 15:30, 15:26 en we leven op zondag 9 februari. Het is code oranje. Ik ben vanochtend, deed ik voor Rijka de tuindeur open, moest ik met twee handen doen. Ik moet straks na 5:00 nog naar de deka om de koe te kouwen op te halen. Voor het eerst bij de deka gelukt. Ik had jullie ook beloofd om naar de dijk te gaan als het niet regende, maar het regent steeds hier en ik vind het eigenlijk een beetje te gevaarlijk. Ik hoop dat de wind ietsje nog afneemt, dat ik het wel kan doen. Want ik vind het al doodeng om naar de deka toe te moeten en dat is toch heel dichtbij. Kijk, en dan staat die ook, die wil ook naar buiten. Nee, die mag naar buiten, maar kan dat nog niet. Ja, die heb ik maar weer achter de deur gedaan, maar het is echt hopeloos hier. Het zal bij jullie ook wel wezen. We hebben hier ook al in de stad stormschade gehad. Heb ik meldingen van binnen gekregen, maar het is momenteel dan heel even droog. Ja. Ondanks dat het, ja, momenteel even, nee, ik zie nog spatjes daar in dat kleine platje komen. Ja, of de wind doet dat, dat kan ook nog. Je wil er eentje op de vensterbank. Nou, dan doen we dat toch. Hé, 1, 2. Oh. Moet je kijken. Hé, moet jij kijken dan. Hé, meisje. Oh, ik heb me trouwens weer kwaad gemaakt om een paar buren. Die hebben een herder. Dat beest zit er een slipketting. Houden ze heel strak naast hem, die man dan. Heel strak. Dat beest wordt soort opgehangen aan die slipketting. Loopt te piepen. Blij omdat hij er waarschijnlijk uit mag. Krijgt dat beest een tik op zijn neus. Met de andere kant van die riem. En dat is leer. Je gaat een dier niet op zo'n manier slaan. Neem dan je hand of je vinger op je neus. Doe ik ook, maar niet met een voorwerp. Ik vind dat zo laag bij de grond. Zodra ik weet waar die lui wonen, ga ik een melding doen. Ze wonen hier al, maar volgens mij is hij ook taxichauffeur bij de firma Nood. Ik zeg het gewoon, dat boeit me niet. Nee. Als Nood dit mag zien, nou, hij heeft een herdershond. Ik weet niet hoe ze heet, die lui, ik weet niet hoe die hond heet, ik weet niks. Ze lopen hier voorbij, oké, ze zwaaien dan wel eens. Nou, leuk, zwaaien terug, want het zijn ergens je buren, weet ik wel waar. Maar, ga geen honden slaan. Slipketting mag niet meer eens, dat is verboden. En toch doen. Verdorie. Oh, daar kan ik zo boos om worden. Ik stond er wat te huilen. Ja, ik hoor allerlei geluiden. Gebeurt het een en het ander buiten. Zolang het maar niet bij mij is. Het enige wat bij mij is gebeurd. Er is er een plastic emmer die is weggerold. Nou, laat me leggen tot het weer over is hoor. En anders, als het weer al over is, dan zet ik hem straks even in de schuur, weet je. Dat ik met de booster er in ieder geval uit kan. Want dan ligt nou in die hoek bij de schutting, bij de schuur. Maar oké. En daar word ik blij van dat beestje. Je gaat doe ze een tuig om. En je hebt ook anti-trektuigen. Dat heeft niks met slipkettingen, niks meer te maken. Jongen, een gentle reader. Dat is ook een anti-trek.
Ja, dat gaat om, je, om de snuit van het beestje heen. En dan ook om het lichaam, maar niks om de hals. Nee, de hals is al zo gevoelig. Ik zie zo haast bij die vent zeggen, zal ik die slipketting eens bij jouw strot omdoen en dan eens even zo hard trekken? Dan weet je wat dat beestje ook voelt. En bij dat beestje is het nog erger. Kan hij wel zeggen, ja, maar er zit haren tussen. Ja, en? Dat beest is, het is een dier. En bij, dat hoor je overal op YouTube, op met lezen, dat een dier, die nekjes, dat is ook zo gevoelig. Nou, behandel een dier zoals je zelf ook behandeld wilt worden. Met liefde. Ja, jij wilt toch met liefde behandeld worden? Doe jij dat dan ook naar een ander toe en ook naar het dier toe? Anders ben jij geen dier waard. Nee, ik kan daar zo giga kwaad om worden. Maar ik kom te hangen. Gegarandeerd. Ik lus hem rauw, die vent. Laat hem opstouten. Kom op. Maar oké, genoeg daarover. Ik hoop dat het beter weer wordt. Tenminste beter. Mag wel stormen, maar ietsje minder. En dan geen regen, dat ik er doorheen kan. En dan ga ik zo dan eerst... Ik moet na vijf moet ik dus naar de DKA toe. Maar ik denk, ja, als het nou ietsje minder wordt voor die tijd, dan kan ik eerst naar de dijken van de dijk, naar de DKA en dan naar huis. Maar gebeurt het niet, ja, dan hebben jullie pech. Dan maar geen film bij de dijk met ruwe zee, weet ik van wat daar misschien gebeurt. Ja, gezond straalt wordt je. Maar oké, doet er allemaal niet toe. Ik ga een bakje koffie doen. Dat doet er wel toe, want ik heb dorst. Ze zeggen, lieve vrienden, geniet nog verder en tot strakjes. Ja, lieve vrienden, ik ben weer thuis. Ik ben naar de dijk geweest. En als jullie het zien, ik heb een andere trui aan moeten trekken. Ik ben naar de dijk geweest, maar ik kon niet verder dan weg. Ik stond even iets meer dan halverwege die helling die omhoog gaat. Die schuine helling. Ik kwam niet verder. Ik kwam er niet tegenin. Zag ik nog een kind omvallen door de wind. Ik zag nog een volwassene omvallen door de wind. En ik zag nog ietsje pietje kleiner dan het rijkijs een hond opgetild worden. En die werd een paar meter verderop weer neergezet. Nou, ik waagde me er dus maar niet aan. Nee. Dus ik ben maar weer omgekeerd en ik ben naar de deken gegaan en ik heb een tas vol met boodschappen. Ja, dus dat gaan we weer laten zien. Ik moet even ruimte maken en ik wou ook eigenlijk nog koffie, dus dat gaan we ook nog even doen. Want ik heb nog maar één bakje gehad. Hier moet even water in, dus ik ben in mijn manhoekie. Helemaal mijn manhoekie hoor. Ja. Heureka, nou dan. Het enige wat het meisje kan doen is in de tuin en dat spoelt steeds. Ja, ik was echt door en door nat. Maar ik had mijn skibroek aan, dus van onder was ik niet nat. Maar mijn vest is nat, die ligt op de kachel te drogen achter de bank. Mijn trui was nat, die hangt boven te drogen, gelijk een andere trui aan. Want dat voelt natuurlijk vies aan, hè. Maar ik heb... Nee, dat moet ik zo doen. Ik ga eerst die tas even halen. Is zo. Een tas in een tas. Ik zie sowieso een brood. Ja. Een brood. Zo. Nou, die moet nog even naar de kant. Oh ja, als je koffie wil, moet je wel de waterkoker aanzetten. Anders heb je nog straks een koffie. Ja. Even zien hoe we dat hebben. Volle tas hoor. Deze tas is vol en die is zwaar. Maar omdat het papier is, heb ik het in een eigen tas weer over laten zetten mee. Nou, een brood dus. Weer een zak met van het gemengde jonge bladsla. Nou ja, wat die brood kost. Zo duur koop ik mijn brood nooit en ik heb tegenwoordig bolletjes, maar doet er niet toe. 2,09 euro.
Alsjeblieft dan. Ja, en die sla is weer prijsloos. Het is goedkoper nog, hè. Dus ja, die sla, ik weet het. Ja, en ik had zelf ook wat kruisjes. Nou ja, doet er niet toe. Eentje in het vriezen. En de andere opeten. Er staat ook geen prijs op natuurlijk. Maar ik weet het zo gaat mijn hoofd niet. Ah, weer zo'n pak... bio, het wijde gevoel, de echte genieten, weet ik veel wat. Ik weet ook, oh wacht even. 1,13. Nee, afgeprijsd, ja, van 1,13 naar 1,79, dus 1,13. Kibbeling. Lekker. 2,82. Blokjes kaas. Ah, ja. Het is oud. Staat erop. Maar ook weer prijsloos. Dus ik weet de prijs niet. Ik koop dat nooit. Weer een stukje vis. Van 3,35. Zalmfilet. Op huid. Oh, maar dat is wel lekker. Een toetje. Van 1,89 naar 1,32. Dus 1,89. Ik heb betaald 4,99, hè? Want ik ben er wel overheen. Geitenkaas. Oh, lekker. Ik heb tijden niet meer gehad. Heerlijk. Maar waar staat de prijs? Oh, prijsloos. Ook wel duur wezen. Ja, vrouw, waar ben je? Ik hoor je wel met... Zeker achter de deur hier ook. Met de kastdeur niet open gehad. Kom maar gauw. Maar kom dan. Kom dan. Zo. Nog een pak. Apro. Almond. Er zitten ook dingen in. Weet jullie dat? Mogen jullie het mij vertellen? Maar wat dat kost, staat ook weer natuurlijk op die vitrine, weet je wel, op dat randje. Net als met deze, dat spul, daar heb ik er twee van. En dat is natuurlijk zo zwaar en dat, ja. Maar, ja, dat is allemaal over een euro. Dus, en ik heb een 4,99. Dan had je winst. Het brood is 2,9. Nou, dat zal ook al 1,30 of zoiets wezen, 1,20. Nou, die kaas is ook niet goedkoop, geitenkaas. Die vis die was al duur, hè, 3,35. En nog eens een keer 2,85. Nou ja, steek je weer zoveel geld in je buzen. Ja, toch? Ja. Nou, dan moet opgedronken worden. Hi-ha-ho. Ja, dat is enkel het water. Dat... Ik moet er wel koffie in doen, hè? Ja. Sjoe, nog een toe. Nou, dan moet ik er even tussendoor met mijn armen. Zo. Ik moet wel koffie in mijn kopje doen. En wat is het toch? Een afgrijzelijk rot weer. Ik ben heel wat gewend. En ik ben niet gauw bang aangelegen. Ik ga snel met mijn booster naar de dijk toe, ook wanneer het stormt of wat dan ook. Maar ik ging nou, ik kon niet. Had er nou iemand geweest met een auto? Ja, mijn broer heeft er wel een auto, maar die gaat me echt niet, omdat ik vloggen wil dat even doen hoor. Nee, doet hij niet. Niet dat ik weet. Ik ga het ook niet vragen, nee, waarom zal ik die niet lastig moeten vallen? Om eventjes met mij naar de dijk te gaan, omdat ik dat wil vloggen. Nee. Dat zit niet in mijn aard. Nou ja, dat ging in de koelkast. Ja, dan moet ik het even opruimen. Ja, dat gaan we eventjes doen. Mijn haar, dat zit ook helemaal plat, want ik had mijn hoedje op. Mijn capuchon van mijn vest had ik op. Daar mijn capuchon van mijn jas overheen. En helemaal vastgesnoerd. Maar nog
waait mijn, ja, die ritje gaat iedere keer naar beneden, dus mijn capuchon van mijn jas ging af. Dus ja, toen werd mijn muts ook nat. Nou ja, kan er niks aan doen. Haar ligt nou op de kachel te drogen. Komt ze zelf wel weer goed. Lieve vrienden, als er iemand is die weet wat dit is, ik kan het allemaal een beetje smaak van amandelen. Oh. Nou ja, we zullen het beleven. En dit is voor de natuur van morgen. Nou ja, oké. Ach, het komt wel weer op. Ja toch, zometeen weer even een beker van dit en een beker van dat en een beker van dit. Ja, kom op. Ja, die heb ik ook binnenkort waarschijnlijk nodig. Want dat zei dus gisteren op de televisie met het nieuws, dat vooral met droog weer, dat wij mensen die last hebben van hooikoorts, dat wel weer nodig hebben. Maar ja, doet er niet toe. Ik heb alles bij de hand. Dus. Nou, lieve vrienden, geniet ze en ja, maak er wat moois van nog. Zolang de zondag duurt, het is 17:30. Ja, klopt. 17:30. En ik wens jullie een genoeglijke, smakelijk eten. Bon appétit. Ja, en geniet ervan. Gaan wij straks ook weer doen. Ik heb vlees eruit leggen. Dat had ik vannacht weer gepakt. Dat is houthakkersburgers. Nou, die had ik van de week voor zo weinig. Hè? Bij de Vomar, €2,99. Want dit was de eerste keer dat ik een tas had bij de deken. Ja. Dus. Nou, ik ben er weer blij mee. Ik zou zeggen, vrienden, tot later. Doei! Ze zijn aardig bezig hier. Met maken. Ja, rechtdoor. Daar heb je mijn McDonald's. Ja. Zo. Naast me langs. Zo dan. Oh, mooi. We zijn hier lekker bezig. Ja. En daar is wat gebeurd. Daar zie ik knipperlichtjes knipperen. Wat is er gebeurd dan? Een ongelukje. Bezig, hè? Dit was de vorige keer ook nog niet eens. Wat zijn we hier aan het doen dan? Je mag nou niet meer rechtdoor. Rechtdoor rijden. Hm? Het is helemaal afgesloten, hè? Lekker rustig. Daar mag je dus er niet meer door. Oké, zo. Oké. Handig. Zo. We zijn bij het Zwarte Paard, Scheveningen. Welke wind? Zo. Zandstormpje. Ja, bijna wel. Ja, echt hè? Ik vind helemaal geen storm. Heerlijk toch? Lekker uitwaaien op het strand. 130 km per uur. Nou, welke? Weet het niet. Ja, precies zoiets. Nou man, we zijn dus op Scheveningen. Ja, zoals Ronka ziet, kijk, die is helemaal vies. De achterkant ook. Ja, ben je gewonnen. Lekker windje. Heel erg blaas, maar wel lekker. Lekker uitwaaien op Scheveningen, want ik ga daar niet die kant op, maar ik kan wel die kant.
spreek straks. Dat komt er alweer op aan. Is er dan hond? We zullen eens even kijken op, weer gaan zo weer naar boven, even kijken op regio 15 waar. Mooi, hè, schat, het is zand, hè? Mafkees. Die is gek. Ja, lieve vrienden, ik zie er niet uit. Nee, mijn haar verplat als ik weet niet wat. Kan er ook niks aan doen. En kom van de week wel weer goed. Kom door het weer. Ik moet mijn capuchon en ik moet alles op. Dus het wordt allemaal plat. Maar in ieder geval, we zijn er weer. Ik heb vandaag 2 blokjes kunnen lopen met Rijka. Het was droog. Het heeft vanavond 2 klappen geombeerd hier al. Met 1 keer een bliksem wat ik gezien en gehoord heb. Het stormt nog steeds, maar gelukkig hier niet zo hard meer dan dat het deed. Of hij is gedraaid, of kan ook, ik weet het niet. Maar ik heb in ieder geval 2 keer het kleinste blokje gelopen die ik hier kan lopen. Ze heeft alles gedaan. Ze heeft het de hele dag ingehouden, ze wou ook amper naar buiten. Ik heb haar wel 2 keer buiten gezet. Maar dan gaat de dame onder de picknicktafel zitten. Ja, dan kan ze nog niks doen. Nou ja, oké. Okay. Ik vind het keurig dat ze dat zo gedaan heeft. Ze heeft ook alles netjes ingehouden. Ik ben trots op het meisje. Ja, hè? Vrouwtje, trots op jou en meisje. Jij en ook op jou hoor, Eeuwin. Jij ook op jou, Eeuwin. Dus we gaan nou lekker een beetje toe. Het is 2:27.
Dus bijna 2:30. Hé, meisje. Dit is niet grijs hoor, dames en heren. Nee, dit is Russisch blauw. Met een beetje wit van haar papa. Haar mama was helemaal Russisch blauw. Was ook een echte raskat. Daar heeft zij een figuur van. Ze is heel tenger, heel smal. Je voelt haar ruggengraat op, maar ze krijgt genoeg te eten. En ze is al 14 geweest. Gaat naar haar 15e jaar toe. In augustus wordt ze 15. En ze is nog zo gezond als een vis. Hè? Ja, een vis in het water, hè? Ja, dan wel te verstaan. Dus ja, niks aan de hand. En ze doet het goed ook. Hè? En ik had er al in mijn handen na, nou, zeg maar, even zien, hoe oud was je? 1,5 uur? 1,5 uur op de wereld, zoiets. Hé, ja. Wat voor tikkie, hè? Enkel haar baasje, dat was mijn pleegbroer, die is er dus ook niet meer. En ik had haar echte broer. En die leek weer op zijn vader. Dat was een echte huis, tuin en keukenkat. Ja, die is helaas overreden door een auto. Zij komt niet buiten dan enkel zomers in de tuin. Ze weet ook niet wat het is om over die schutting heen te springen. Hé? Nee, schat. Nee. Maar oké, lieve vrienden, wij gaan lekker een bedje toe. Lekker slapen. En dan hopen we dat we morgen weer een beetje fris en monter op kunnen staan. En dat ik niet steeds zo'n hoofdpijn heb. En dat ik er eens een keer bij tijd uit kan komen, want dat wil ook me niet. En beelden die ik van Karen heb gekregen van vandaag, die verwerk ik dus in een vlog van vandaag. Want ik ben wel naar de dijk geweest, dat was wel voor jullie niet te zien, maar ik ben eerlijk daarin. En ja, het was gewoon niet te doen. Ik kon er niet op komen. Ik moet omhoog, hun daar in Scheveningen niet. Nee. Maar ik moet omhoog. En nou, hoe hoger je komt, des te meer je windje vangt. Nou, die gevaar, ik stond halverwege en ik werd beetje bij beetje teruggeduwd door die wind. Ik dacht, nou, gaat goed hier. Ik denk, ik kan beter omdraaien. Ik ging helemaal heen en weer. Ik dacht, nou, nee. En dan zie je dat kindje omvallen en je ziet die andere persoon omvallen. Dat was een man. En je ziet een hondje door de lucht heen zweven. Het was al niet hoog, maar toch, je ziet dat beestje omhoog gaan en ergens anders terechtkomen. Nou nee, het was mij een beetje te gevaarlijk en ik ga het gevaar niet echt op die manier opzoeken, dat doe ik niet. Had ik nou een auto gehad, weet je, en had ik een rijbewijs gehad, dan had ik het gedaan. Maar nee, met mijn scootmobieltje, dat lukt niet, nee. Die was er niet tegenop gewassen. Dus, helaas, pindakaas. Maar ik ben blij met de beelden van Karin. Karin die had het ook echt tegen mij, dus ja, ik mag dat gewoon gebruiken, dus dan doe ik dat. Ja, en dat is dan, ja. Dan ga, ik denk dat ik die vlog ga noemen. Wij hebben de, hoe heette deze storm nou? Kiara getrotseerd, want ik ben er wel doorheen geweest. Ja, naar de dijk toe en naar de winkel toe. Ik ben er wel doorheen geweest. Ja, dus. En ook hun. Enkel, ja, hun zijn met auto. Maar Karin die heeft wel haar billen fijn geknepen, hè? Ja, dat vertelde ze me nog even vanavond. Was ze toch bang, want jij knijpt niet anders je billen naar elkaar toe van hoe als dat maar goed gaat. Ben je toch bang? Ja, ze hoeven niet te zeggen van niet, maar het is wel zo. Maar oké, genoeg gepraat, wij gaan slapen. Ik zou zeggen, welterusten en tot morgen. Doei doei! Lekker hè? Is het zo lekker, Rijka? Rijka? Ze denkt ook, we kijken het even. Je ziet toch dat ik bezig ben? Oh, wat is dat lekker hè? Oei, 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 oei. Oei, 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 wat is dat lekker. Heerlijk.